Welkom bij deze lezingavond van het CAFT, Comité, College Arubaans Financieel Toezicht. Nou, dit is een presentatie aan het publiek. Er was overigens erg veel belangstelling. Dus dit was een hele goede presentatie. Kijk, de boodschap is natuurlijk best wel een stevige boodschap. Aruba moet nu echt eindelijk de overheidsfinanciën op orde gaan brengen. Maar we hebben een hele goede discussie gehad. En nou, u ziet het, die discussie gaat ook nog steeds door. Ja, kijk, wat Aruba met name moet doen is toch heel kritisch naar de uitgaven op de begroting kijken. Het gaat dan bijvoorbeeld over personeel, het gaat over huurgebouwen, het gaat over bedragen die aan overheidsentiteiten gegeven worden. Neem bijvoorbeeld Selimar, waar toch nog allerlei tekorten zijn. Daar moet Aruba heel kritisch naar kijken en kijken waar daar bespaard kan worden. Ja, kijk, wat ik vanavond ook gezegd heb is dat in de gezondheidszorg de kosten als gevolg van de vergrijzing de komende 10 jaar met 200 miljoen zullen gaan stijgen. Nou, het is of Aruba zegt van wij willen een hogere premie. Dat lijkt me overigens niet verstandig, want die premie is al heel hoog. Dus dat betekent toch dat er gekeken moet worden naar besparingen. En wat ik niet begrijp is dat bijvoorbeeld paracetamol, wat nu via de counter, dus dat via de apotheker, dat niet gewoon zeg maar bij door de supermarkt verstrekt kan worden. Dat is een eenvoudige besparing, maar dat soort dingen, daar moet veel meer naar gekeken worden. En daar zal nu ook echt, want in 2019, misschien toch ook goed om dat te benadrukken, is Aruba er wel in geslaagd om een overschot op de begroting te hebben. Terwijl er de afspraak was in het kader van het LAFT dat er een tekortje was, hebben ze toch een overschot gehad. Maar dat elan, dat zou nu terug moeten komen. En dat soort maatregelen moeten nu geïmplementeerd worden. Op het moment aan de hand is dat iedere Arubaan een overheidsschuld heeft van 55.000 florijn. Nou, dat is best een behoorlijk bedrag. Daar moet ook rente over betaald worden. Kortom, ja, men moet echt kijken hoe die 55 kan worden afgebouwd. En dat is de opdracht. En anders wordt het gewoon doorgeschoven naar de volgende generatie. Als de ontwerpbegroting, als die gerealiseerd wordt die 55.000 wordt 60. En wordt iedere Arubaan die geboren wordt, heeft een nog een hogere schuld op zijn schouders. En dat moet gewoon voorkomen worden.